Hallo my sapnat mensen! Hallo mijn sopnat mensen. Happy Sunday, jalla. Jalla, Eva is weer met video's. Jalla moest gevraagd, waar is Eva? Maar ik was van over the waters gekomen. En ik heb van een baie groot sopnat zak goed gebruikt. So dat is nou weer sopnat unboxing. Ja, jalla, dat is mijn tweede sapnat. Over the water. Over the waters. Zo present, jalla. En ik is zo excited. Jalla, so die dorpie wat ik in gebleid over the water zijn naam was Bergen op Zoom. En dat is die zakken wat ik gekocht heb daar bij die supermarket. Yo, you go girl. Love your work. Is een goed klomp. Meisje. Jalla, dat is een klomp dingen. Ik weet niet hoeveel goed dat is niet, maar dat is nou klomp. Kan mensen. Tati! Jalla, ons weet, in Zuid-Afrika het ons was die tati, maar zo, het was dat. En over the waters gekry en ek wil het thuis met mijn zuster doen samen dat. Ik en mijn broer en mijn zuster, zo ons gaan met thuis dit doen. Die lekker een baggie. Dat is een nice bag. Als klomp stationery van Jake, kijk moest je nou goed doen. En daar zit weer een boekje wat de mensen kan uitkleren. En die zo'n stickers ook aan, jalla. Kijk daar. Love this for you, girl. Dankie, Boeta. Jij zou danken, man. Als ik die tweede dan lekker uit daar. Derde dan, als het die Ja, nou moet je huiswerk doen hoor. Want je blij moet je die potlood en je die dat en je die dat. Oeh. Ik heb een drink. Wat is die naam? Als een cola, ik denk dat het vanilla cola, laat ik zien. Als dragon fruit cola. Oh, I don't eat dragon. And there's next thing. Stroopwafel. This. Lekker. En dat is gewoon nice en zoet. Dan is het brallen. Daar heeft ons bij die tomato vorm gekregen. Die van jullie wat mijn vlog gekregen. En je werd nog zo met die bralletjes ingetreden. Next dan. Oeh, kijk, kijk dit. It's a bath bomb. A surprise bath bomb. Oeh, is dat een kitty? Nee, zoals hij op TikTok, man. Oh. En dat is de makeover voor me. Heb je makeover? Ja, dat vanochtend heb ik me gemake-up voor die kerk, maar ik heb dat bloedpink gedaan. Toen lijkt ze zoals een clown, jelle. Oeh. Jelle, ik heb Oreo's, jelle, maar ik zie mijn boete klaar van het gebouw. Ik heb uitgehaald, ja, fan, sorry, even. Ik kijk nou, jelle, is nog een briefde box met... Nou, was nog steeds 2 in voor jou, ik heb gedankt aan jou. Net de wheel! Ja, je kreeg alles. Diaryboek. En als iemand wil aankijken, ik heb dat zoiets in een slot. Yes, meisje. Maar kan mijn Je moet al jouw feelings aanschrijven, Ja. alles. En alle mensen wat op een schop was met mij, zijn ik ook een schop. En Dino Al weer, mijn meisje. klasmaatjes wat op een schop met mij. Yes, en zijn Dino ook weer. Zij schreef het, meisje, schreef het. En dat is niet die lippussy. Maar hij is ook in TikTok goed. Zien jij wat ik kan zo op TikTok Mijn heb? boete heeft het gezegd. Ik zou het voor hem gekocht hebben, maar toen ging het van mij. Waar moet ik aan je maken? Kijk dan. En die laatste dingetje is... Walla woe! Oeh, voilà, oeh. Dat is een speel dingetje. Jelle kan nog onthouden. Hij laatst het, jelle moest... En mijn broer van mij die hondje ene gegeven. Jelle kan me nog uit onthouden. Die hondje ene. Maar nou heeft ik lekker... Ice cream. Ja, nou kan ik mijn ice cream aan. Nou kan ik met mijn vriends lekker spelen met het. En nou kan ik alles met het doen. Hier geven die roos van mij. Alle lepels zijn goed voor mij gegeven. Zo daar zal ik nou lekker aan spelen. Oeh. Hallo my sapnat mensen. Wat is het nou? Hallo zijn het. Oeh. Taki. Talkies. Lagi ka na yun. Din ano ra? Talkies, hoor. Talkies. Het ruikt bijna lekker, jalla. Let's try. Wat is dat? Oeh, spijster. Oh, is Hoe nice. broeder?
even my iets om te doen. That's nice, no? Was giving the Doritos smelling like? Ooh, amazing. Go! How is it? Spicy. How is it now? Can I see your mouth? That's blue. Hoe kan je ook zo? Ik ga zo in, hè. Alam mo na lekker, Jack. Bye, hello.